Ook to this jari na grang fosten kotodansi fu differenti rutu. Oteng zondag 3 augustus na ini Vipra Nasi, Bankwerkerstraat 9 Rotterdam. Mist deze unieke ervaring van cultuur, muziek en mode niet. Een kotoshow van Naomi van Koten uit Suriname. Koluku mooi prodo missie nanga mooi prodo Aisa. Wie wint de titel? Tante Mea ode ook toe aanwezig. Helen Meynals is uw gastvrouw. Poku ode fu. Arki tori. Master Kaseko. Big time. Op maat. Pasensi familie en Essen en Friends. Surinaamse gerechten van Sweet Suripatu. Tickets verkrijgbaar via www.ticketkantoor.nl/shop/Grangala. Ook op de Bankwerkerstraat 7 tot 9 van dinsdag tot en met vrijdag tussen 12 uur en 5 uur 's middags. En kaarten ook bij Fred Kulturu Shop. Early Bird tickets 17,50. Op is op, daarna €25. Inloop 2 uur 's middags, aanvang 3 uur tot 12:30 s'nachts. Na Vosteng Grand Gala 2025 Kotodansi, zondag 3 augustus, let wel, op de Bankwerkerstraat 7 Rotterdam. Ja, Bradangasa, jouw de Baka Kulturu TV speciaal voor jou. En natuurlijk toen nog een prinsie wel met de Ramande of de Oma natuurlijk. En vandaag, gezelligheid mensen, we hebben een speciaal iemand voor jullie in huis. Ja, we zijn blij met haar. We zijn trots op haar. Ze doet veel. En natuurlijk, het is wat was maar, moest dit naar picture. Dat zijn het onze Surinaamse mensen. Ja toch? We zijn trots omdat ze hier bij ons is. Hier in het Nederland. Hier in Rotterdam. En vandaag mag ze met ons praten. We zijn blij met haar. We hebben niemand minder dan Marianne Cornet. Ja mensen, je ziet haar. Ze is bij ons. Kulturu TV, we zijn blij met haar. Hey, hoe gaat het met je? Het gaat heel goed. Dankjewel voor deze gelegenheid. Heel mooi. We zijn blij dat je hier bij ons bent, Kulturu TV. Marianne, vertel eens een beetje. Wat doe je precies? Wie ben je? Want ik ken je, maar misschien anderen weer niet. Je weet het nooit. Nou, ik doe heel veel. Behalve dat ik zangeres ben, schrijfster, actrice. Dat is mijn carrière. Naast me gewoon mijn beroep. En dat is communicatiemedewerker ook voor het kabinet. Voor het kabinet. En hoe lang ben je nou in Nederland? Dan moet ik even zo vragen. Voor nu, voor deze tour, laat me bij het begin beginnen. We zijn op 10 juli aangekomen. Ik ben hier met de band Flashback. Dat is onder leiding van de heer Rajan Ori. En we zijn hier voor, je kan zeggen, een kleine stedentour. We gaan hier optreden, zodat de Surinamers van Nederland ook kennis kunnen maken met Flashback. Wauw, geweldig man. Ik ken jullie. Ik heb je muziek geluisterd, dus ik weet het. Dus poco. Mensen gaan genieten. Oké, we gaan bij het begin beginnen. Suriname. Wat doe je precies in Suriname? Nog meer, behalve dat wat je hebt gezegd? Nog meer behalve dan wat ik heb gezegd. Zoals ik zei, ik zit in de media, overheidsmedia. Ik werk voor het kabinet van de president. Wel te verstaan de communicatiedienst Suriname. En natuurlijk wat de CDS doet is de informatie geven, voorlichting geven aan de gemeenschap van Suriname. Geweldig. Oké, je bent naar Nederland gekomen voor een tour. Ja? Je bent nu, hoe lang ben je nu precies hier? Nu bijna 2 weken al. 2 weken. Maar hoe bevalt Nederland jou? Nou ja, kijk, ja, men weet het niet, maar ik heb hier al 15 jaar gewoond. Ik ben als baby naar hier toe gekomen, 1972 met mijn ouders. En we zijn in 1984 om en bij zijn we weer teruggegaan naar Suriname. En in de tussentijd, tussen 1984 en 2025 ben ik wel tenminste al zo'n 3 keren of zo teruggekeerd. Behalve optredens, ook voor mijn werk en zo.
En een van de leukste momenten tijdens optredens hier was wel tijdens de Nabigidu met Thea Doelwijd. Toen hadden we echt een stedentour. En toen zijn we wel bijna alle steden van Nederland afgegaan in theaters opgetreden en zo. Dat is geweldig, man. En die mensen, het publiek in Nederland, wat vind je van ze? Ze zijn enthousiast. Kijk, het zijn Surinamers. Ik denk Surinamers ook al waar ze zijn zijn allemaal hetzelfde. Altijd enthousiast en altijd meegaand met de Surinamer. Ze juichen je altijd toe. Waar dan ook. Waar dan ook is waar, want hoe is er allemaal een vraag, hè? Je hebt een gave, vind ik, als Sting. Hè? Toen je jong was, zong je al? Nee, juist niet. Juist niet. Kijk, nee. Toen ik jong was, kon ik helemaal niet zingen. Mijn zus, Claire Cornet, die kon altijd al heel mooi zingen. En ik deed haar altijd na, maar ik had een basstem. Ja. En toen we in Suriname woonden, toen vond mijn vader van, jullie zijn constant bezig. De hele dag zijn jullie aan het gillen in het huis. Gaan jullie meedoen met een songfestival? En als jullie verliezen, wil ik niets meer horen. En wat bleek uiteindelijk, we deden mee aan het Songfestival, SRS Talentenjacht. En ik won de eerste plaats en Claire die kreeg de 4e plaats. Ja. Dus je kan goed zingen. Het is dus uiteindelijk goed gekomen. Ja. En behalve zingen ben ik ook heel dol op schrijven. Dus ik heb ook geschreven, ik heb voor Suripop geschreven. Claire is speciaal uit Nederland naar Suriname gekomen om mee te doen met Suripop voor mij. En toen wonnen we de 3e plaats met Fayu Ate en Naki. Fayu Ate en Naki. Maar die ene pokoe, die van Suriname, hoe is het ontstaan? Die heb ik dus niet zelf geschreven, want bij Suripop is het een regel dat als je componeert mag je je lied niet zelf vertolken. Dus Suriname kan je niet loslaten is geschreven door Shahinsha Debi, bijgenaamd Shaas. En zij heeft het dus geschreven en ze vond dat ik de beste vertolker zou zijn voor dat nummer. En inderdaad, het is een hit geworden. Het had niet gewonnen dat jaar, maar het is wel een publieksliefhebber geworden. Inderdaad, want bijna overal ben je gooien hier op Poco. Zelf volgens mij volledig, de man draait Poco bakken. Inauguratie van president Simons. Ja, klopt. Omdat het laat de liefde voor Suriname zien. Want als je naar dat lied luistert, vooral wij hier in Nederland ook, hè, hoe loopt ze dan gevaarlijk? We missen Suriname. Dus als je naar dat lied luistert, jongen, je want bakken gelijk. Ja, klopt. En zoals ik ook in dat lied zing, ik zal Suriname nooit loslaten. Ik ga zo weer terug om te helpen Suriname op te bouwen en te maken tot wat het kan zijn. Zeker. Suriname is een land, we houden ervan. Ook al woon je hier, je gaat altijd terug bijna voor Suriname bakken. Maar goed, straks je gaat optreden hier in Nederland. Waar precies, wat ga je doen? Vertel ons een beetje. Nou, oké. Ik kan alvast zeggen, we zijn hier eigenlijk met de band, Flashback. En laat me even vertellen, Flashback zingt gewoon van alles. Flashback zingt, we zingen reggae, we zingen soek, we zingen chutney, we zingen kaseko. Echt van alles. Dus voor iedereen wat wil. Alle culturen, alle stammen. Dus gewoon, wij zijn gewoon Suriname in één band. En we zijn naar Nederland gekomen. Om op te treden in Playa, dat is in Rotterdam. We hebben ook al opgetreden in, in Den Haag. Dat was volgens mij Zichtenburg. En we zijn dan volgende week zijn we ook weer in Playa. En we gaan ook hier optreden in de Pranassi van Claire Cornet aan de Bankwerkerstraat nummer 9. Dat is op 25 juli. Dus bij iedereen wat wil. Want in Rotterdam zijn jullie straks, Den Haag zijn jullie, Amsterdam zijn jullie ook, toch? Nee, we kijken nog even, want we zouden misschien een kleine optreden vinden op Kwaku. Ik weet nog niet als dat al rond is, maar dat zouden we misschien ook nog kunnen doen. Dus als men ons niet ziet in Den Haag en ons niet ziet in Rotterdam, dan lukt het misschien wel nog in Amsterdam. Maar ik heb nog geen datum. Oh, dat zou geweldig zijn, daar in Amsterdam ook erbij natuurlijk. Het zingen, hè? Dus je zingt ook een beetje van alles, reggae, alles, Annie. Ja, ik zing van alles, ik zing alle talen. Ja, ik ben multiculti, hè. In Suriname moet je van alles kunnen. Dus ik kan wat Hindoestaans zingen, ik kan wat Javaans zingen. Ik kan Frans, Engels, Spaans, Portugees. En natuurlijk Sranang. En dat doen we ook in Flashback. Maar hoe heb je het geleerd? Je hebt talen kunnen wel of zang?
Nou nee, sowieso heb ik hou van talen. Ik hou van verschillende talen. Talenknobbel heb ik sowieso. Maar ik vind in Suriname moet je van alles kunnen. En Flashback, zoals ik al zei, iedereen van Suriname is vertegenwoordigd in die band. En behalve in deze band heb ik ook gespeeld in een Javaanse band. Dus daar heb ik ook Javaans leren zingen. En het is gewoon, kijk, zingen is mijn passie. En ik zing gewoon van alles. Men kent me uiteraard wel als soul sister. Want ik zing merendeels ook soul. Soul is mijn ding, mijn passie. Op het podium zing ik golden oldies. Maar als ik in de band ben, zingen we echt van alles. En heb je vaak optredens ook in Suriname? Oh ja, ja. In Suriname treed ik ook, los van de band, ben ik ook solozangeres. En ik ben beschikbaar voor feestjes, shows. Ik zing in Torarica, ik zing in casino's, ik zing op afroep. Als men me nodig heeft, weet men me te vinden. Weet je te vinden? Instagram of wat? Nee, ik ben niet op Instagram, ik ben wel op Facebook en gewoon op app. Ik ben niet zo'n social media liefhebber. Nee. Mooi, ik vind het heel mooi dat je dit voor ons ook gaat doen hier in Nederland. Want we missen heel veel ook wat in Suriname gebeurt. En dat je hier bent is fantastisch. Dat vinden we leuk. Dus nogmaals, dus waar ga je optreden zodat de kijkers niet zeggen uno betakking. Dus we zeggen het nog een keer, waar kunnen we je allemaal te zien? Oké, komend weekend zijn we in Den Haag. In discotheek, zo deed de discotheek ook alweer. Santana, discotheek Santana. En dan zaterdag zijn we in Zevenbergen, de kerk. En dan volgende week zijn we weer in Playa, dat is zaterdag. En vrijdag zijn we op Prenassi, hier op Bankwenkerstraat. Bankwerkenstraat, daar moeten we komen. En mensen, vergeet niet hoe komen, want dat is sweetie. Ik zeg het je, sweet gevaarlijk. Hé, maar het is lekker weer vandaag in Nederland. Wat vijf je naar Sonja? Is warm. Dus, ja, ik zit hard in de zon. En het voelt bijna als Suriname op zo'n moment. Maar verder, het is lekker zacht weer. Heerlijk. We zitten aan het water. Hè? Er zijn mensen in Suriname die kijken ook. Weet je, de botten, de beetje botten. Ja. Het is fantastisch om hier te zijn. We zijn blij dat Marianne hier is bij ons. Dus we zijn blij. Marianne, mensen kijken nu naar jou. Heb je een motivatie? Heb je iets wat je zou willen zeggen tegen de kijkers? Op iets van jezelf. Hè? Surinamers kijken. Mensen kijken naar je. Wat zou je iemand willen zeggen? Wat zou je de mensen willen aangeven? We zijn Surinamers. Wat is het wat je zou zeggen? Ik denk dat het nu heel erg passend is. Vooral hoe de eerste vrouwelijke president gisteren is benoemd. Geïnaugureerd, kan je zeggen. Eerste vrouwelijke president. Eerste vrouwelijke president. Ik zou zeggen, Surinamers, ondersteun haar. Toch? Ondersteun haar. Help er en help Suriname zodoende ook om weer op te bouwen. En maak er een mooi Suriname van. Ik heb ook gezien de ministers die allemaal zijn benoemd ook. Ik zie de meeste ministers, 80% van de ministers die zijn benoemd, die zijn op de juiste plek gezet. En ik weet zeker dat ze samen met ons, met de president, met de vicepresident en iedereen van Suriname het land weer kunnen helpen opbouwen. En er een rijk land van kan maken. Zoals altijd wat we hebben gedroomd ervan, dat het uit zal komen. Geweldig, want dat lied past hierbij, hè? Suriname. We gaan een stukje draaien. We draaien pokoe, mensen zingen mee, hè? Dus een clip ook kunnen we. Suriname, ik kan jou niet loslaten. Suriname, Suriname, oh, ik kan jou niet loslaten. Suriname, jij bent mijn liefde, jij bent mijn kracht, jij bent mijn aarde, mama Stranam. Lekker zingen. Er zijn zoveel dingen gebeurd in Suriname. Vorige regering, nog stakato dat die. Maar nu zijn we blij, vrolijk, zoals je het hebt gezegd. We kijken uit naar een mooie toekomst voor Suriname. We kijken uit dat je meer pokoes voor ons gaat maken. Schrijf heel mooie pokoes, want we houden van je stijl. We lopen pokoe gevaarlijk. Ga door. Wij van Cultuur lobby. De mensen houden van je. Ga door. En we zijn trots op je. Oké, hartelijk bedankt. Ik wil nog even erbij zeggen van wie naar Prenassi komt op 25 juli. Ik zal een paar van mijn cd's die ik toen der tijd had gemaakt, een
een paar jaartjes terug, niet zo lang terug, van een paar eigen composities van me. Die cd zal ik dan hier zo brengen. En wie er zin in heeft, die mag dan eentje daar kopen nog. Zeker weten. Dus mensen lekker een cd kopen, zodat je thuis lekker nog kan genieten. Ja toch? Heb je nog iets wat je wil zeggen? Wil je nog iemand de groeten doen? Ik wil gewoon Suriname groeten. Suriname, vanuit Rotterdam, Nederland. De groeten en ik ben er over een paar weken weer terug. Ciao. Ja mensen, even het gezien. Geweldig. Dankjewel voor het kijken. Wij zijn van Kulturu TV. En natuurlijk, we blijven doorgaan. Blijf ons steunen. Deel het en praat erover. We zijn er voor jullie. Ja, Kulturu TV is speciaal voor jou. Bedankt en tot de volgende keer. Nou, en mensen, hier gaat het ook gebeuren in de Pranassi aan de Bankwerkerstraat nummer 9. We zijn hier met de band Flashback uit Suriname. 25 juli hebben we hier een throwback party. Lekkere muziek uit de jaren 80 en 90 die je zo lang niet hebt gehoord. En we doen alle genres. Disco, souk, merengue, reggae, biggie poco, kaseko. Van alles doet Flashback en dat kan je komen bewonderen en lekker mee komen dansen. 25 juli vanaf 10 uur 's avonds. Hier in de Pranassi aan de Bankwerkerstraat nummer 9. See you! Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land. Maar we doen wat we onheilig staan. Mr. Pebble Banger. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost
ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.